Goedenavond. Goedenavond, dames en heren. Het is dinsdag 9 uur. Dan is het weer tijd voor 12 uur. Ik ben Makeda Ja. En ik ben heel erg blij vandaag weer hier aanwezig te mogen zijn. Dus wij gaan heerlijk verder met ons programma. In ons programma kijken we terug naar het verhaal van de schepping en naar onze werkelijkheid. Vandaag is aan mij gevraagd om te behandelen eigenlijk wat er nu op dit moment in de wereld gebeurt. En om dat eigenlijk een beetje terug te koppelen aan wat ik eigenlijk de afgelopen tijden heel veel heb verteld. En natuurlijk ben ik bereid dat te doen, want het is best wel interessant om te zien eigenlijk hoe alles samenloopt en hoe eigenlijk alles bij elkaar komt. Als we kijken, voordat we beginnen, kijken we natuurlijk altijd wat de afgelopen periode is behandeld. In de afgelopen periode heb ik heel veel gekeken naar de winties. We hebben gekeken naar de natuurelementen. We hebben gekeken naar de natuurgeesten. En afgelopen week ging het specifiek over de elementalen. Die eigenlijk niks anders zijn dan de jejes van de elementen zoals wij die kennen. En de elementen, daar is onze werkelijkheid uit gebouwd. We hebben veel behandeld de elementen. We hebben veel behandeld de winties. Want wij kennen al deze natuurgeesten, natuurelementalen en elementalen. Alleen we gooien ze allemaal onder één grote noemer. En dat is de noemer van de winties. Ik heb afgelopen tijden ook boeken gelezen van Surinaamse schrijvers. En in een van deze boeken, ik ben de naam vergeten van het boek, want het is best wel moeilijk voor mij. Ramaini iets, ik weet het niet. Maar het is in ieder geval geschreven door een Surinaamse meneer, Ramon Macnak. En hij noemde de winties Anumas. Dus dat is ook weer mooi om te weten dat wij niet maar één woord hebben voor winties, maar meerdere woorden. En het gaat eigenlijk allemaal om niks anders dan geesten, spirits, die onze werkelijkheid als het ware vormgeven. En die allemaal, net als wij, gemaakt zijn door Anana. We hebben veel behandeld over deze onzichtbare wereld. Altijd kijken we terug naar de drie werelden die er zijn. De wereld van Anana, de wereld van Tata Jou en de wereld van Mama Aisa. De wereld van Mama Aisa is onze werkelijkheid. Het zichtbare. Eigenlijk ook wel het onzichtbare. Tata Jou is een zoon van Anana die op aarde is gekomen om ons te leren hoe we uit onze gevallen situatie terug kunnen gaan naar de staat van zijn, zoals hoe wij geschapen waren in het begin der tijden. Naar de lichamen die voor ons gemaakt zijn bij het begin van de schepping. De lichamen die we nu vandaag hebben, zijn niet gelijk aan de lichamen die Anana gemaakt heeft voor onze eerste vader, voor Sima en voor Sipa. Adam en Eva, zoals hoe dat aan ons is overgeleverd. En ik weet zeker dat Adam en Eva niet de naam is die onze voorouders aan deze twee eerste mensen gegeven hebben. Ze zullen geheid nog hun eigen Ningre Kondre Osso namen hebben. Alleen ik heb het nog niet ergens in een boek gevonden. Maar mocht dat ooit een keertje gevonden worden, dan zal ik de eerste zijn die dat zal vertellen. Vandaag wil ik een beetje behandelen de Essene Gospel. De Essene Gospel of Peace. Dat is een boek. En dat gaat over verborgen informatie van Tata Jou. En ik heb al eerder gezegd, ik zeg Tata Jou. Andere mensen noemen hem de Christus, de gekristalliseerde Messias. Degene die uit Hemelkondre is gekomen om ons hier te leren hoe we eigenlijk terug kunnen keren naar huis. Het boek begint en hij zegt in dit boek: Happy are you that hunger for truth.
Dus gelukkig zijn de mensen die op zoek zijn naar waarheid. Omdat de waarheid je net als brood van wijsheid gelukkig zal maken. Want het zal je leiden naar het koninkrijk van onze moeder en haar engelen. En in dit koninkrijk van onze moeder en haar engelen is de kracht en de macht van Lucifer, kan hij niet enteren. Hij kan daar niet aanwezig zijn. Dus Tata, toen hij hier op aarde was, heeft hij verteld over de engelen van onze moeder. En als ik het heb over onze moeder, dan heb ik het over mama Aisa, zoals zij aan ons verteld is. En aan ons is overgeleverd in onze Winti Jeje levenswijze. Als je naar de memory boeken van ons kijkt, zoals hoe het nu aan ons is overgeleverd, dan wordt er nooit met één woord gesproken over de vrouw. Over mama Aisa. En sterker nog, de Heilige Geest, die mama Aisa is, wordt als man aan ons voorgesteld. Waardoor het lijkt dat in de schepping, in onze creatie, in de wereld zoals wij het zien, zichtbaar en onzichtbaar, er geen sprake is van een moederfiguur. Er is alleen maar sprake van mannelijke figuren. Dus alleen maar actieve kracht. Want dat is wat de mannelijke kracht voorstelt. Actieve kracht. Maar zonder actieve kracht kan niks stand houden. Want de vrouw die stelt voor de passieve kracht. De ontvangende kracht. De in zich tot bloei komende kracht. Zoals mama Aisa het mooi zei. In haar bijing. Die libis man no bende ete. Not no bende ete. In bende samen naar anana. En in bende a wijsheid voor anana. Zij was de muze, zijn inspiratie. En mek a oso. En mama Aisa mek wang tampe voor alle kinderen, voor haar creatie. Dat is haar rol. De rol van mama Aisa is veel groter dan wij Surinamers in onze Winti-religie denken. De rol is niet alleen maar van een aardse, geestelijke macht en kracht. Maar het is ook nog divine. Het is hemels. Het is kosmisch. Het is onze kosmische werkelijkheid. Zichtbaar en onzichtbaar. Het is niet voor niks dat ze voorgesteld wordt als moeder en Tata als een kind. Omdat Tata op aarde moest komen door een portaal van de vrouw. Om ons hier in het vlees, in de materie, terug te wijzen. Faunumus, fin ons revi. Om datgene te zijn waar we voor geschapen zijn. Kosmische wezens. We zijn niet alleen maar gemaakt om aardlingen te zijn. Maar ook om te groeien. Want evolutie is niet alleen op aarde. Maar evolutie is kosmisch. Het wordt tijd dat we wakker worden. Tata die zegt ook, gelukkig zijn degenen die mama Aisa en haar koninkrijk leren kennen. Want zij zullen van haar engelen haar wetten ontvangen. En degene die alles doet in overeenkomst met deze wetten zal geen ziekte kennen. Want de macht van mama Aisa is boven alles. En haar macht vernietigt Satan, Lucifer en zijn koninkrijk. Die hebben geen macht over onze lichamen en over levende dingen als wij ons houden aan de wet van mama Aisa. Vandaag wil ik het veel hebben over mama Aisa en over onze werkelijkheid. Want Tata zegt ook in dit boek, The Essence Gospel of Peace, van er is heel veel evil en gevaar. Ontiegelijk veel liggen er en wachten op ons, menskinderen. Want Lucifer, de prins van alle duivels,
die de bron is van alles wat vuil is, ligt en wacht op ons in onze lichamen, in de lichamen van de mensenkinderen. Hij is degene die de dood brengt. Hij is de Heer over iedere plaag, niet gewenst door ons in onze lichamen. En hij heeft er plezier aan om ons ziek te maken, om onze tempels te vervuilen. Hij verleidt ons, de mensenkinderen. Hij geeft ons rijkdom wanneer wij de wetten van Mama Aisa, als het ware, als wij ons daar niet aan houden en we overschrijden ze. Hij belooft ons van alles, omdat hij degene is die de prins van deze wereld wordt genoemd. Want ook hij is onsterfelijk en ook hij is een spirit. Hij heeft geen lijf, hij heeft geen lichaam. Maar het lichaam wat wij hebben van materie, die hebben we doordat wij, onze voorouders, zijn gevallen en hun lichaam hebben achtergelaten. Dus dit lichaam is niet een lichaam wat Anana voor ons gemaakt heeft. Het is het lichaam van verval. En in dit lichaam zitten heel veel verleidingen. Dit lichaam heeft zijn eigen machten en zijn eigen krachten. Dit lichaam heeft portalen. Want iedere opening in ons lichaam, mond, neus, openingen aan de onderkant, dat zijn portalen waar vuile wezens naar binnen kunnen en onze lichamen als het ware over kunnen nemen. Zoals hoe wij weten dat het kan, gezien wij een Winti-religie hebben. Aan mij is gevraagd om te kijken naar deze werkelijkheid en om het in relatie te brengen met wat er eigenlijk nu op dit moment in de wereld gebeurt. En om dat te doen, moet ik eigenlijk het hebben over de gevallen engelen. Er zijn 20 gevallen engelen genoemd in het boek van Enoch. Ze zijn de 20 edemangs, met naam en toenaam zijn ze genoemd. En wat ze eigenlijk voor ons in onze werkelijkheid op dit moment betekenen. En hoe ze eigenlijk als het ware de creatie, zoals Tata Jou in opdracht van Anana het gemaakt heeft, vernietigen. De eerste naam die we tegenkomen van de gevallen engelen is de naam van Semihasa. Zijn naam is Semihasa en hij staat bekend als een meteoriet, een hemellichaam. Zijn naam betekent ik die heb gezien. En hij leert ons genot. Hij is trots. Hij is arrogantie. En hij geeft ons als het ware illusies in wie we denken dat we zijn. Pride, trots. Daarom heeft God ook een hekel aan alles wat trots is. Semihasa brengt broeia. Hij brengt ons weg van datgene wat onze gecreëerde doel is. Het doel waarvoor we eigenlijk geschapen zijn toen we uit Anana gehaald werden door Tata Jou. Dus hij is edemang van al deze 20 gevallen edemangs van de jees die niet langer in de hemel mogen blijven. Ze zijn uit de hemel verbannen. Mogen daar niet meer zijn. Alleen maar 1 keer per jaar, wanneer die conferentie er is, dan gaan ze erheen. Maar ze mogen niet in de hemel zijn. En omdat ze niet in de hemel zijn, zijn ze naar de aarde verbannen. Omdat ze jees zijn, wonen ze op aarde en ze gaan van noord naar zuid, van west naar oost. En hun verblijfplaats is in de lucht. Want Semihasa is de Prince of the Air. Die andere 20, die zitten allemaal met hem in een verbond. Eentje van ze, zijn naam is Artagop. Dat is de tweede man na Lucifer. En hij laat zich zien als koper. Zijn naam betekent de aarde
is power. Atagop die laat ons vervreemding zien. Dat we ons niet kunnen verbinden met een ander. Bijvoorbeeld wat nu in de wereld gebeurt is dat de mensen geen gevoel hebben voor Blakabuba, voor Afrikanen die ook in het oorlogsgebied zitten in de Oekraïne. Of dat het westerse landen of westerse mensen, niet allemaal, maar ik praat niet over de enkelingen of de groepen die niet zo zijn. Dat zij geen gevoel kunnen hebben naar mensen die niet op hun lijken. Dat is vervreemding. De derde is Ramtel, dat is zijn naam. En hij is kool. Kool is koolstof. Hij brengt eenzaamheid. En zijn naam betekent brandende steen van God. De vierde zijn naam is Kokabel. Zijn naam is fosfor. Dat is wat hij brengt, fosfor. En zijn naam betekent prins van God. Hij laat ons angst voelen. Die andere zijn naam, de vijfde zijn naam is Tahamiel. Zijn naam betekent intelligentie van God. En hij leert ons liegen. Zijn woonplaats is marble. En marble is marmer. De zesde naam is Ramel. Hij woont in petroleum. Zijn naam betekent agitatie van God. En hij leert mensen om petroleum te gebruiken. Hoe we het moeten gebruiken. De zevende zijn naam is Daniel. Zijn naam betekent Judge of God. En hij leert ons mysteries. Verborgen kennis. Die we niet mochten weten. Dus hij is een judge. Een rechter was hij. Voordat hij viel. Al deze 20 gevallenen hadden een hele hoge positie. De achtste naam is Sekel. Hij woont in elektriciteit zoals wij die hebben in onze huis en gebruiken. En zijn naam betekent flash, vuur van God. En hij leert ons, wij voelen hem in ons als haat. De negende zijn naam is Barakel. Hij leert ons om onderdrukkende wetten te maken waarmee we elkaar kunnen onderdrukken. En zijn naam betekent glinsterende zwaard van God. Hij leert ons om te onderdrukken. Hij was bijvoorbeeld heel erg zichtbaar in de wetten van Nebukadnezar. En hij zit in alle wetten die mensen gemaakt hebben en die niet van God zijn. De 10e gevallen engel die in onze werkelijkheid aanwezig is. Zijn naam is Asael. En hij was zichtbaar als een meteoor van ijzer. Zijn naam betekent God heeft gemaakt. En hij leert ons hoe wij moeten oorlog voeren. Oorlog voeren werd vroeger gedaan met ijzer. Hij heeft ons geleerd hoe we ijzer uit de grond moesten halen. Want ze zijn allemaal naar de aarde verbannen, gesmeten. Dus ze zijn in het lichaam van mama Aisa terechtgekomen. Dus we ontginnen ze. Net zoals hoe we bauxiet ontginnen in Suriname. Bauxiet is gelukkig geen gevallen engel. Maar ijzer is gevallen uit de hemel. Hij had een ander doel. De 11e naam is Harmonie. Hij is terug te vinden in zilver. Sulfur. En zijn naam betekent berg van Hermon. En hij leert ons valse autoriteit. De 12e zijn naam is Matariel. Zijn naam betekent regen van God. En hij is terug te vinden in Mercurie. Hij leert ons vervuiling.
Hij is met ons wanneer we vervuilen ons lijf, onze planeet. De 13e zijn naam is Anaël. Hij zit in uranium, kernbommen. Zijn naam betekent wolk van God. En hij leert ons hoe we elkaar moeten wantrouwen. De 14e gevallen engel Idemang, zijn naam is Satawel. Hij is terug te vinden in alcohol. Zijn naam betekent winter van God. En hij leert ons illusies, zodat we de werkelijkheid niet zien zoals hoe het is. De 15e zijn naam is Samsiel. Hij is terug te vinden in arsenic. En zijn naam betekent Notched Battlement of God. En hij leert ons ziekte. Hoe we anderen ziek moeten maken. De 16e zijn naam is Saha of Sariel. Hij is terug te vinden in lood. En zijn naam betekent kruis van God. Hij leert ons hoe wij moeten. Hij leert ons, wij vinden hem terug in twijfel in ons lichaam. De 17e zijn naam is Tumiel. Hij is in staal terug te vinden. En zijn naam betekende perfectie van God. En hij leert ons hoe we ons moeten conformeren, moeten toegeven. De 18e zijn naam is Turiel. En hij is terug te vinden in goud. En zijn naam betekent Rock of God, dus steen van God. En hij leert ons zelfglorie. De 19e zijn naam is Jomiel. Hij is terug te vinden in aluminium. En zijn naam betekent dag van God. En zij leert ons luiheid. En de 20ste en de laatste, zijn naam is Yahadiel. En hij is terug te vinden in de geschreven symbolen in graven. En zijn naam betekent God zal leiden. En hij leert ons hoe we moeten doden. Dit zijn de 12 namen en datgene wat ze zijn, hoe we ze terug kunnen vinden in onze werkelijkheid. Van de 12 Idimangs, van degene die in opstand zijn gekomen tegen Tatayau, tegen Anana, omdat ze zijn beleid niet langer wilden volgen en vonden dat hij hun als het ware het bestuur moest geven over Hemel-Kondre, omdat zij vonden dat zij het beter konden doen dan de vader schepper. Ik heb ze genoemd en we zien dat ze eigenlijk degene zijn die onze leven vandaag aan de dag beheersen. Semihasa bijvoorbeeld, het moment dat we genot willen, arrogant zijn, pride, dat we denken dat we moeten doen wat we denken, wat we zelf willen, dan weten we dat in ons lichaam hij degene is die in ons zit te fluisteren en ons eigenlijk die kant op duwt. Koper. Koper is iets wat we heel erg in ons huishouden gebruiken, in onze auto's, in onze dagelijkse leven. Hetzelfde geldt voor kool. Hetzelfde geldt voor fosfor, voor marmer, voor petroleum. Petroleum zit overal. Dus zo zijn deze gevallen engelen degene die ons heel erg terug te vinden in onze werkelijkheid, in dingen die we dagelijks gebruiken. Wij wisten dit niet. En om hiervan eigenlijk te zeggen van we gaan het niet gebruiken, dat zal moeilijk worden voor ons. Want soms zien we dat we echt misleid zijn. En eigenlijk als we kijken naar het Westen, hoe het Westen eigenlijk zijn imperium heeft opgebouwd, dan moeten we toch zien dat ze best wel veel gebruik hebben gemaakt van deze 12 gevallen engelen. Hoe kunnen we dit eigenlijk terugzien in wat er op dit moment nu gebeurt in de wereld? Daarover ga ik het zo meteen hebben in deel 2. Ik ga nu even wat muziek zetten. En dan ga ik zo meteen dan terugkomen met het vervolg van eigenlijk onze werkelijkheid. En hoe dat eigenlijk verbonden is met de gevallen engelen.
En hoe we ze eigenlijk dagelijks gebruiken. Zonder dat we eigenlijk in de gaten hebben dat wij eigenlijk niks anders gebruiken, dat we eigenlijk in de fout zitten. Want al deze gevallen engelen, die hebben hun naam gekregen voordat ze gevallen waren. De Most High, Anana en Tatayao, die hun broer is, maar die gekozen heeft voor de vader. Ze volgen de illusie van hun naam. En het is aan hun eigenlijk om ons ook in die illusie mee te krijgen. Want het moment dat de straffen worden uitgedeeld, dan zijn ze niet alleen. En dan zullen zij ons altijd nog hebben. Om eigenlijk in een soort van katibo te zijn. Om werkers voor hun te zijn. Zodat ze via, zoals wij het kennen in onze Winti-religie, Tede Asi Unu, maken ze datgene mee via onze lichamen waarvan ze denken dat ze recht op hebben in deze materiële werkelijkheid. Ik ga naar deel 2, zo meteen na een kleine pokoe. Blijft het mooi vinden. Oké, we gaan verder met het tweede deel van ons programma over de werkelijkheid. En over wat er vandaag aan de dag eigenlijk in de wereld gebeurt. Als we naar onze werkelijkheid kijken, dan zien we dat onze aarde, Mama Aisa, onze Goro Mama, dat zij niet alleen rond de zon draait. Er zijn 9 planeten bij ons bekend. Geheid dat er nog meer zijn, die zich nu op dit moment nog niet aan ons laten zien. En deze planeten, hun invloed, hun stralen, die werken op ons in ons gedrag. De 9e planeet is Pluto. En van Pluto weten we dat die 22 februari 2022 in onze luchtruim te zien was. Het is een aparte datum, 22/02/2022. Want zoals wij het schrijven, numeriek, dan zijn er 6 tweetjes. Als je ze bij elkaar optelt, kom je op het getal 12. En als je 12 weer bij elkaar optelt, dan is dat 3. En als we van 3 weten we dat dat de 3-eenheid is van God de Vader, God de Zoon en de Heilige Geest, onze moeder. Spiritueel, universeel, kosmisch en aards. De vrouw in de 3-eenheid, in Agado Ede Fu Gado. We weten ook dat er op dit moment een oorlog er is in Europa. Die oorlog die is na deze datum, is eigenlijk het geweest dat Rusland eigenlijk deze oorlog is begonnen. Een actionstreef afzijde. Nou wacht hij de 22e, een unieke datum dus. Dan wacht hij totdat Pluto in onze luchtruim te zien was. En als het zo is, dan moeten we gaan kijken naar de astrologische betekenis van Pluto. Wat doet Pluto op wereldgebied als zijn macht, zijn kracht, zijn werking op aarde schijnt en op aarde inwerkt? En als het zo is, en het lijkt er wel op alsof het zo is, dan moeten we eigenlijk ervan uitgaan dat Rusland dus nog doet aan orakels en aan astrologie. Op zijn Surinaams gezegd dat desma in Rusland ik kot luku. De luku san de na lok toe voor stak ding et dusani. En als het zo is, dat de man kon niet. Maar dan weten wij het ook. De laatste keer dat Pluto op aarde was 248 jaar geleden. Dat was ten tijde van de stichting van Amerika. Amerika is nog een jonge natie. Dit is de eerste keer dat Amerika meemaakt dat Pluto dus weer te zien is in het luchtruim. Als we kijken naar de astrologische betekenis van Pluto, dan betekent Pluto als het ware, dan is Pluto eigenlijk Hades, God of Dede. Dat is wat hij verpersoonlijkt, onderwereld.
Hij heeft de persoonlijkheid, hij heeft sleutelwoorden. De sleutelwoorden voor Pluto zijn confrontaties. Hij brengt een extreme in de wereld. Vaderliefde, moederliefde. Sleutelwoorden voor Pluto zijn verborgen kennis, intense en interne focus. Maar hij brengt ook vergeetachtigheid. Hij brengt extreme gevoelens. Brengt hij naar boven. Hij brengt degradatie met zich mee. Hij brengt de dood met zich mee. Hij brengt mee aanpassing aan de massa. Brengt hij met zich mee. Hij brengt met zich mee het ontwikkelen van onzichtbare krachten. Het ontwikkelen van supernormale krachten. Onzichtbare. Hij ontwikkelt bij mensen, of hij trekt uit ons de kosmische geest, cosmic mind. Maar hij brengt ook verwoesting met zich mee. Dus Pluto is niet zomaar een planeet. En het is eigenlijk best wel apart dat dit alles niet aan ons bekend is. Of dat er geen mensen zijn die hierover praten. Maar Pluto is ook een jeje. En hij is ook een jeje die in onze werkelijkheid ziet en zit. En die onze werkelijkheid als het ware beïnvloedt. Dus in het boek Pluto, Planet of Magic and Power, is veel te lezen over wat deze planeet eigenlijk doet als hij te zien is in onze hemel. Want als we hier naar kijken, en als we kijken dat het 13 dagen geleden is dat Rusland eigenlijk de invasie begon, dan moeten we eigenlijk toch constateren dat Rusland Pluto's aanwezigheid in de hemel als een soort van go-signaal heeft gebruikt. Dus deze mensen weten gewoon van deze J's en deze powers. En dat ze op onze aarde en wat er in onze aarde, dat ze daar invloed op hebben. Het is ook niet voor niks dat het Vaticaan een infrarood telescoop heeft in Zuid-Amerika, die alleen maar tuurt wat er eigenlijk allemaal in de hemel gebeurt. Alsof datgene wat op aarde gebeurt in de hemel geschreven staat. Wat zoeken ze daar? Maar het meest aparte is dat de naam van die telescoop de naam Lucifer heeft. En nou ben ik erachter